Zoals dat met ons bejaarde oerge, licht bejaard, niet lezen vanuit een auto. Dus. Oké. Toe, Stijtvuur, trots op Eikenderveld. Maak de mensen niet aan het schrikken ben. Een goede middag. Nee, goedemiddag. Zeg het eens. Ziet je van toe? Nee, ik maak er alleen een advertentie voor. Dus, Oh. dat is bekend, dus... nee, wacht maar. Hallo, Bas van der Zwaan. L1, programma Onderweg. Kent je het? Ja, dat ken ik zeker. Ja. Kom eens even voorbij. Ja, ik ben bezig. Ja, ik ook. Dat vond ik wel een handige. Word je druk? Ja, allebei wel. In den Hof. Goedendag. Ja. Zeg die eens. Nou, Ik ken het programma. oh gelukkig. Hi, Bas. Joven kan, ja. Meneer en mevrouw van Kan. Ja. Oké. Nou, wie worden ons aan het afvragen? Wat toe betekent. Nou, ik heb het gezien, wat het betekent. Ja. Voor de week wel, ja. Maar jij draagt het een warm hart toe, denk ik. Anders zou je er niet reclame het is van een maken. wijkgebeuren. Hè. Ja, ik zit in kindervakantiewerk hier. Ik zit in het jeugdcentrum Laanderstraat. Ik zit in de carnavalsvereniging. Ik zit in de voetbalclub. Dus. Af en toe heen. En vorig jaar een leentje. Vorig jaar een leentje gekregen van de burgemeester. Vooral, Ja, ik heb het nou niet op. Waarom niet? Nee, ja, dat is toch niet meer dat gaat. ik ben een klusser. Hey, maar daar ziet je neem ik aan wel trots op, of niet? Op dat Ja, leentje? uiteraard. Maar hier ben ik eigenlijk nog niet zoveel bij betrokken. Wel die mensen wat erbij betrokken zijn, daar, die zijn uit de carnavalsvereniging en zo. Dus, en volgende week staan ze hier op de Eikenderweg, ter hoogte van die moskee. Ja, En dan proberen ze het uit te dragen naar de wijk. oké. Dus, want het is nog niet zo lang geleden opgericht, die stichting Toe. Ja. Toe. Trots op Eikenderveld. Hey, en wat doet jij op de momenten, en die zien er nogal wat, dat jou niet toe is? Het moest beheren. Nou ja, we hebben genoeg dingen van hem, dus wat dat betreft, ik hoef me niet te vervelen. Nee? Wat dat betreft. Nee. Wat zien nog hobby's, als ik vragen mag? Ik zit onder andere in Spaskapel. Aha! Acceptabel geschaven. Ja, dat klinkt misschien wel dingen, maar we zijn wel redelijk goed bezig wat betreft muzikaal gebied. Dus we repeteren elke week, we hebben een vaste groep. Rond de 20 man zijn het lid ervan. Dus, En we staan meer dan 25 jaar. 24 jaar zijn we al goed Ja, mee bezig. en de naam meer dan acceptabel geschaven, dat bekt niet lekker, hè? Ja, nee, goed. Ik kies gewoon ooit in de naam als Spaskapel toebedeeld en dan blijft dat zo. Ja. Dus we zijn meer spasmonie, laat ik het zo zeggen. Een spasmonie! Ja, dat wil ik ook. Koestigt al? Nee? Nou, al dus onze blaaskapellen-expert binnen ons team. Ja. Dat is een van de drijvende krachten achter Blaaskracht-programma bij alleen. Ja, Dat kent je? Ja, kijk. Ja, ik heb Kijk. er alleen altijd op staan, dus Oké. als zender. Dus, En wat is zo'n instrument? trompet. Ja, het is haalwerken, dat kan ik wel zeggen. Ja. Het is niet het makkelijkste instrument. En, De dat, dirigent zegt altijd, has maar 3 knipjes, maar probeer het maar zonder get wat te brengen. en om het op niveau te houden, op, denk ik, hè? Ja, dat is het ook. Spelen is, gewoon met spelen natuurlijk. Hè. Dus dat blijft toch altijd doorgaand iets, dat verengert ze niet. Ja. Hè. En een spaaskapel is hetzelfde als een zaterharmonie of een joekskapel? Ja, dat werd wel zo gesteld, ja, maar... Het is wat serieuzer, de dirigent is wat serieuzer. Een hele serieuze dirigent. Oh, een dus. spaaskapel met een Met een dirigent. vaste dirigent. Vandaar ook Ja, spasmonie. Ja. Kijk, dat moet er ook door het vuur staan, dus wat dat betreft is het wel heel belangrijk. En mevrouw van Kan, of mag ik u bij de voornaam noemen? Bertha, Bertha, ziet je er ook al 24 jaar bij? zeker, van begin af. Een van de oprichters? Nou ja, een van die eerste leden, zeg maar. Niet oprichters, maar wel een van die eerste leden. En hoeveel zien er toch Oeh, inmiddels?
In de 20, dus. 22, ik dacht 21. Ja, ik ben het even kwijt, want er vallen af en toe lui weg. Er zijn nog een lui verleden, dus dat gebeurt ook natuurlijk. En we zijn gemiddeld niet meer de allerjongste, dus kijk, dat is natuurlijk ook een dingetje. Maar ik vind het knap. En zoveel vrouwen zussen niet op de trompet? Dat weet ik niet. Ik bedoel, het is wel leuk om te doen. Dus, als we het over blaasinstrumenten hebben. Dat zou best kennen. Dus, waarom heb je ooit voor de trompet gekozen? Ja, gewoon toevallig teruggelopen. niet bewust een keuze gemaakt, maar het wordt gewoon, kan ze op een trompet blazen? Ja, toevallig koos ik een trompet blazen, ja, maar ik heb er nooit les in gehad. Dus zo, ja, wel daarna, maar niet als startpunt. We zijn eigenlijk in de dag te laat gekomen. Want? Dan hadden we gisteren met kunnen helpen mij de schutting met zetten. Ja, dat mag ik assisteren, dus onder andere. Ja, dus... Hey, maar... Nee, maar ik doe ook veel klussen, hè, dus als de kinderen, als mijn zoon bel en pap, hoe is het? Dan zeg ik, wat had ik van klusje, moet ik komen doen. Oh zo, ja. En de rest van de familie weet ik ook wel te weten. Ja. Hey, en kom je elkaar wel eens tegen met de vastelovend? Hey, met de carnavalsvereniging en geen met de Spaaskapel? Ja, de Spaaskapel en ja, met vastelovend, met carnaval. Ja, in het begin wel altijd. In het begin speelden ze ook op de receptie van de carnavalsvereniging. Dus, Maar het probleem is, de leden van de Spaaskapel hebben ook dubbele petten op, ook in die vereniging. Dubbele mutsen. Ja, dat is dus het probleem. En dan zetten ze vooral vast natuurlijk en die andere zangers natuurlijk, ja, uitvoeringen en dingen. En dan kan ze niet de ganse groep bij elkaar krijgen voor ergens te spelen even. Ik probeer met jou even met een muts voor te stellen. Wat voor functie bekleed je bij Ik ben nu alleen nog met de oud-prinsen. Ik ben vanaf tot ik in 94 prins ben geweest, ben ik bij de Raad van Elf geweest. En sinds een paar jaar alleen maar bij de oud-prinsen. Oké. Dus, en die hebben eigen mutsen? Ja, die zijn nu geleken trouwens. We hebben een tietje met een hoed, een zwarte hoed. En ja, dat vonden sommigen, die vonden dus gemakshalve die schuiten. Want dan konden we ook uitwisselen met de Raad van Elf. Dus alleen houden ze dan het jaartal van de muts erop zo. En, het jaartal is prinsbus geweest. Ja, de prinsbus geweest. En de naam van de prins. Dus die zien uitwisselbaar? Ja, die mutsen dan zijn precies dezelfde kleur. Ja, identiek goed. Ja. Okay. Alleen de opdruk is herkenbaar, dus als oud-prinsbus. En morgen moet ik morgen speeltuindag. Dus om 8 uur begin ik met opbouwen met van de attributen op de speeltuin. Geweldig. Ja, dus ik verveel me niet. Nou, als er iets is wat ik leuk vind, maar wat wij leuk vinden, dan is het vrijwilligerswerk zichtbaar te maken. Ja, dat doe ik al. En ik word dat de is volgende maand 79, dus... En het jaar erop 80. Ja. Dat geeft alle. Nee, maar volgens mij stonden die twee vitale mensen voor mij, toch? Maar ik probeer elke dag 10 kilometer nog te wandelen, dus. Ook nog? Ook, als je tijd hebt. Wel in beweging blijven. Zien dat dingen die het samen doet, wandelen? Nee, dat wandelen is mij niet zo besteed, maar ja, ik ben wel nog altijd actief met dingen, maar niet zo minimaal met dat wandelen. Maar ja, en het is, ik kan wel net lopen met de mat. En een niermachine zit elke dag winnen op de tafel. Want dan, ja, dat is allemaal. Ja, goed. Zit je goed met een niermachine? Ja, ik ben er handig met. Ja, ik weet niet dat ik een vaknedertje ben, maar ik ben er wel handig met. Dus als er weer eens een prins uit zijn box is gescheurd van de carnavalsvereniging... Ja, die krijg je over. Ja, die moet gescheurd. Of de box wat korter wordt gemaakt. Ja, de ene dingen hadden. Nee, het is niet zo uitgebreid niet in werk. Ja, ik bedoel, carnavalskleier kan ik ook wel niet in het mat, maar het is niet zo gebruikelijk dat ik daar eventjes zeg van toch, stuur me maar hier, maar dat vind ik ook wel een beetje te. Maar ik kan er wel wat mee doen. En wat doet je hier samen? Ja. Op vakantie, maar meestal nog maar 4 dagen, want die verre dingen, we zijn een keer naar Nieuw-Zeeland geweest. Dus dat was een verse reis, ja. Nieuw-Zeeland, Portugal, Spanje, Frankrijk. Ja, maar nu gaan we naar Duitsland, het Sauerland of zo. Binnen rijafstand auto en ze gaat busreizen, dat is te lang vaak dat ze in de bus moet zitten en onderwegsbus. Dus meer onderwegs als ze ergens bus. Kan je dan stilzitten op vakantie? Moeten wel. Of ook wandelen. Dus niet aan het strand, want dan...
Ja, geen Gewoon strandvakantie. wandelen. Nee, geen strandvakantie, godsnaam niet. Tot slot, nou, als ze voorgedragen wil zweren voor een leentje, hè, een Ja. koninklijke onderscheiding, dat moeten andere lui doen. Ja. Wie zoet er in het complot? Wie heeft dat in het garen gaan? De eerste is de buurvrouw geweest. Dat deed ook veel klusjes. En de buurvrouw, die mensen zijn in de 80, dat deed de vuurtuin en de achtertuin bijhouden. Dus ik deed hier die hele stoep zo eromheen tot helemaal rein maken. En als in de winter sneeuw vrijmaken. Dus, maar die buurvrouw is begonnen, maar ja, de gemeente zag van ja nee, dat wat duur aandraag. En toen zijn de oud-vuurzitter van de voetbalclub en de wat president is geweest bij de carnavalsvereniging, die hebben zich bij elkaar gepakt. Ja. En die hebben toen een beter verslag gemaakt. En ja, en toen kwam moet je breder verslag. Ja. Zomaar voor een Nee. En terecht. Je moet geen smeden worden. En terecht. Wat ga je er nu doen? Ja. Een foto van de... Ja, één foto. Eén foto. Maar wilde dadelijk wat drinken? Nou, we komen eigenlijk net van de koffie af. Oh. Potverdikkie. Maar we hebben 2 doelen bereikt. We hebben vrijwilligerswerk, wat eigenlijk het cement is in de wieken, in beeld gebracht. En we hebben een nieuw woord ontdekt. Ja? Dus spasmonie.